Geachte kijkers en luisteraars, goeiedag. Vandaag is 8 maart, Dag van de Vrouw. Traditiegetrouw verzorgt of plaatst het Surinaams Bijbelgenootschap vrouwen op deze dag altijd in de spotlight. Maar vanwege de COVID-situatie kan het jammer genoeg niet op de manier zoals we dat gewend zijn. Maar COVID mag de pret niet drukken, want de medewerkers van het Surinaams Bijbelgenootschap hebben op hun unieke manier geprobeerd om toch invulling te geven aan deze dag. Het thema van de dag is genaamd Wantranga Uma. Ik mag vandaag de host zijn van dit programma. Mijn naam is Lucinda Pinas Darson. Ik ben van beroep historicus, tevens hulppredikant van de Evangelische Broedergemeente in Suriname. Alvorens ik u voorstel aan de zusters die vandaag inhoud aan het programma zullen geven, wil ik de sponsoren bedanken. Ik wil op de eerste plaats het Surinaams Bijbelgenootschap die dit programma georganiseerd heeft bedanken. Maar daarnaast wil ik ook bedanken La Visa Massagepraktijk, Jobets Salon, Majesty Bible Pros en Nostros Restaurant. Zij hebben het allemaal mogelijk gemaakt dat we dit interessant programma aan u kunnen voorhouden. Maar naast deze sponsoren wil ik de allergrootste sponsor bedanken in de persoon van onze Hemelse Vader. Want het is door zijn genade dat wij vandaag hier met u bezig kunnen zijn. Dus grand tangi papa voor het mogelijk maken van dit programma. Ik wens u een aangename kijk- en luistertijd toe. Geachte luisteraars, een van de onderdelen van dit programma is een vraaggesprek dat wij zullen voeren met 3 trange oma's. De eerste zit links van mij en dat is Gloria Liquichou. Dag Gloria. Dankjewel. Rechts van mij heb ik zitten Danielle Dokman en iets verder Melati Abbas. Ik zal ze alle 3 even de ruimte geven dat ze zich persoonlijk aan jullie voorstellen. Gloria, vertel eens even aan de kijkers wie je bent. Wel, mijn naam is dus Gloria Liquichou. Gloria mag je ook zeggen, vrije keus. Gloria Liquichou, geboren Wongswisan. Ja, wat valt er allemaal te zeggen? Belangrijk voor mij is dat ik dus getrouwd ben met Winston, 30 jaar. We hebben 3 kinderen, 2 kleinkinderen, 2 schoonkinderen. En daarnaast ben ik ook oprichter en directeur, algemeen directeur van Stichting Wijd Mijn Lammeren. We draaien een kinderdagverblijf op Zandepolder, een opvanghuis, crisisopvanghuis voor vrouwen en kinderen. We hebben een gospeltruck waarmee we op locatie kinderfeesten doen. We trainen ook kinderwerkers en draaien ook een gospelshop aan de Stoelmanstraat. Oké, hartelijk dank. Nou, Danielle, kan jij ook aan de kijkers vertellen wie je bent en wat je in het dagelijks leven doet? Yes. Ik ben Danielle Dokman. Ik ben in het dagelijks leven pastor, verbonden aan de Evangelisch-Lutherse Kerk in Suriname. En ik ben bij Gemeenschap van Hoop, Lutherse Kerk en de Bethlehem Lutherse Kerk. Verder help ik ook soms bij theologisch seminarie om lessen te verzorgen. Grieks, systematische theologie en nog een paar andere. En that's it for me. Oké, spannend. Je zei Grieks? Grieks. Oké, maar dat is echt Grieks voor mij hoor. Melati, wil jij aan de kijkers vertellen wat je in het dagelijks leven doet, wie je bent? Oké, hi. Ik ben Melati Abbas. Goeie Abbas, mijn meisjesnaam is Jamin. Ik heb 2 leuke kinderen. Ik ben getrouwd met Yuri. Ik heb al 12 jaar. Ik heb een bedrijf samen met mijn man. We doen aan werkkleding. En ik vind het een bijzonder eer om vandaag hier te mogen zijn. Ja. Ik moet jullie eerlijk zeggen dat ik me ook vereerd voel dat ik met deze 3 sterke vrouwen om me heen dit programma mag verzorgen. Kijkers, voordat we gaan naar het vraaggesprek,
lassen we een korte break in. Als een hert dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Als een hert dat verlangt naar water, zo verlangt mijn ziel naar u. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. U alleen bent mijn kracht, mijn schild. Aan u alleen geef ik mij geheel. U alleen kunt mijn hart vervullen, mijn aanbidding is voor u. Mijn aanbidding is voor u. Melati, Danielle en Gloria. Het thema van dit programma is Wantranga Uma. Als jullie dit horen, hoe zouden jullie een Tranga Uma omschrijven? Nou, laat me maar bij Melati beginnen. Voor mij is een Tranga Uma een vrouw die zich onder alle omstandigheden blijft inzetten op de eerste plaats voor zichzelf en daarna voor haar partner en haar gezin. Het is een vrouw met veerkracht die van een setback een comeback maakt en ook een vrouw die zich kwetsbaar kan opstellen en ook kan zeggen van hey, ik heb hulp nodig, ik heb even die extra duw in mijn rug nodig. Want ja, we leven in een maatschappij waar je als vrouw perfect moet zijn, je moet alles kunnen, maar het hoeft niet altijd zo te zijn. Je bent voor mij ook een sterke vrouw als je me ook even kan zeggen van help me ook even, we komen er samen uit. Oké, ik vind dat heel mooi wat je zegt. Want inderdaad, over het algemeen wordt verwacht dat een Tranga Uma alles op zich kan doen. Een superwoman. Dat het een superwoman is. Maar in de praktijk hebben ook Tranga Uma soms iemand nodig, een schouder nodig om uit te huilen. Ja. Klopt. Danielle, hoe definieer jij een Tranga Uma? Yes, een Tranga Uma is voor mij iemand, een vrouw die zichzelf kent. Die zichzelf niet onderschat, maar ook niet overschat. Want dat kan ook. Die haar talenten, zwakke punten en sterke punten kent. En die allemaal zo ook inzet om zichzelf en anderen, zeker in huis, maar ook de maatschappij, ook haar land kan verrijken. Dus niet alleen haarzelf, maar zelf, familie, maar ook daarbuiten, de gemeenschap,
kan verrijken met al deze zaken die ze heeft. Ja, helemaal. Gloria, wat tranga uma? Wie is dat Tranga voor jou? Uma, ja, dan denk je echt een Surinaamse term. Dan denk ik aan Surinaamse vrouwen die sterk zijn. Denk aan Dr. Sophie Redmond, Grace Snijdert-Howard, zoals de eerste vrouw die lid werd van de Staten in Suriname. Dus vrouwen hebben echt gevochten voor bepaalde, om hun leven te verbeteren, ook voor ons in Suriname. Ze zijn ons voorgegaan. En als ik persoonlijk kijk naar Tranga Uma's, dan moet ik ook altijd denken aan mijn eigen moeder, Sila. Ze is mijn grootste inspiratiebron. Ze heeft me altijd geholpen. En ik ben ook altijd terecht bij haar voor goed advies. Weet je wel, je moeder heeft vaak van, doe dit, dat, let op, ja, dat. Maar ze bedoelt het goed. En ik merk datzelfde ook bij mij in mijn leven. Dat mijn kinderen soms ook een beetje moe van me worden. Van dat. Maar de basis is liefde. En als ik ook denk aan sterke vrouwen, dan denk ik aan Spreuken 31. Hè? Daar staat die geweldige vrouw. Die doet het binnen goed, buiten goed, business goed, overal. Op het laatst staat, weet je dat schoonheid bedrieglijk is. Maar dat een vrouw die de Heere vreest, die echt te prijzen is. En dat is eigenlijk die basis voor mij van een sterke vrouw. Dat je staat op Jezus de rots. Amen, amen. Ja, Ik kan er amen, alleen dat maar is zo. amen op zeggen. Helemaal. Nou, ik kwam eens een heel mooie quote tegen, waarin werd gesteld dat sterke vrouwen niet worden geboren, maar worden gemaakt door omstandigheden in het leven. Ik zou heel graag van jullie weten hoe jullie tegenover deze quote staan. Gloria, wat vind je van deze quote? Ben je die meningen, deel je dezelfde Dat je mening? niet als sterke vrouw wordt geboren, maar als sterke vrouw wordt gemaakt. Inderdaad, ik denk dat de mensen om je heen grote invloed hebben. Natuurlijk ook heb je je eigen, wat Melati al aanhaalde, die veerkracht die zo belangrijk is. Want dat je tegenslag gaat krijgen is niet de vraag of, maar wanneer. Want we krijgen allemaal tegenslagen. En we voelen ons allemaal wel eens buitengesloten, we voelen ons allemaal wel eens minder. Maar hoe ga je daarmee om? En ik denk juist dus als vrouwen zich kwetsbaar opstellen en zichzelf ook kennen en eerlijk naar zichzelf kijken in de spiegel, dan weten ze in de eerste plaats dat hun waarde niet ligt in wat mensen van hun zeggen. Maar hun waarde ligt in dat je weet wie je bent, waar je vandaan komt, wat je doel is. En dat neemt soms tijd om te leren kennen in je leven. Als jonge vrouw had ik ook vaak twijfels, heb ik ook verkeerde keuzes gemaakt. En dan ben ik zo dankbaar dat ik ook altijd mensen om me heen had die me bemoedigden en me nieuwe kansen gaven. En ik denk dat daarom dat geduld ook met en voor elkaar heel belangrijk is. Zeker weten. Melati, wat vind jij van die quote? Inderdaad, je wordt gevormd tot een sterke vrouw, maar je moet dat ook willen. Je kan situaties op je pad krijgen waarbij dat een leermoment is, maar hoe ga je daarmee om? Zie je het als een leermoment of laat je het gewoon passeren? Het is ook iets dat te maken heeft met je mindset. Van, dit wil ik niet meer meemaken, ik ga vechten om er sterker bovenop te komen. Ja. Ja, helemaal. Die wil is heel belangrijk. Danielle, die quote, spreekt het jou aan? Tot op zekere hoogte. Ik denk zeker dat we gevormd worden door situaties. En als we ons laten vormen, ook zoals u dat zegt. Zeker dat die momenten dat kunnen maken dat je sterker van wordt. Maar ze kunnen ook maken dat je verhard wordt. En soms vergissen we ons met versterking en verharding. Sterk worden en verhard worden. En een verhard hart kan geen liefde, daar kan geen liefde in vertoeven. Dus we zouden zeker kwetsbaar moeten zijn, zoals we dat allemaal al hebben gezegd. Dus situaties kunnen ons sterk maken. Maar ik denk ook dat we op een heel aparte manier ook geschapen zijn. Elk een van ons. En dat er al zoiets aparts en onbreekbaar in ons geplaatst is. And that's the image of God. Sometimes people try to, but it is daar. En de enige die het echt kan kwellen is jezelf. Die vrouw zelf zou haar eigen sterkte kunnen kwellen. Ergens in een hoekje kunnen zetten. Dat het minder zou worden dan wat het is. Ik ben wel
ermee. Maar aan de andere kant zeg ik ook, vrouwen worden ook geboren met die image of God dat zeker sterk is. Dat zeker sterk is en niet anders te zien is. So, that's how I take the quote. Oké. Nou, geachte kijkers en luisteraars, ik denk dat wanneer u zo kijkt naar dat programma, u ook voor uzelf even nagaat, ben ik het wel eens met deze quote? Het zou toch wel fijn zijn hoor, als we van u zouden horen hoe u erover denkt. Misschien dat u dit kunt meenemen om er met andere vrouwen over te praten, als sterke vrouwen nou geboren worden of gemaakt worden. Nou, maar ik ben ervan overtuigd dat ik hier met 3 sterke vrouwen zit. 3 trange oma's. En jullie hebben het allemaal aangegeven dat ook sterke vrouwen soms battles te voeren hebben, voor grote uitdagingen komen te staan. En soms de uitdaging heb je. Er zijn soms momenten waarop je dreigt het op te geven. Maar gelukkig, wanneer God kent ons. Want op de momenten waarop we denken het op te geven of soms willen opgeven, dan stuurt Hij nou net op dat moment iemand, toch? Om ons te ondersteunen, om ons te bemoedigen, om te voorzien in dat wat we van nodig hebben op het moment dat we die uitdaging, weet je, doormaken. Wat mij dus nu brengt naar de volgende vraag. Zoals jullie hier zitten, vervullen jullie talrijke rollen. Je bent vrouw, je bent moeder, je bent ondernemer. In het geval van Danielle, Danielle is dus in het dagelijks leven voorganger, ook docent. Je vervult talrijke rollen. En we zitten in een heel toffe periode wereldwijd, die COVID-pandemie. En ik zou heel graag willen weten, we zijn eigenlijk ongeveer al een jaar, we zitten al ongeveer een jaar, zijn we dus in deze pandemie, of tenminste is deze pandemie gaande. En ik zou heel graag willen weten, van elk van jullie, welke uitdaging jullie in deze periode hebben meegemaakt. Dus dat je 1 uitdaging met ons deelt. Maar dat niet alleen, dat je ons vertelt hoe je ermee bent omgegaan. Yes? Zal ik bij jou beginnen, Danielle? Oké, wel, een van de uitdagingen die zeker op mijn pad zijn gekomen sinds de pandemie is hoe goed in contact te blijven met onze gemeente. Je neemt vanzelfsprekend dat je ze ziet op de zondag en de rest van de week dat we elkaar kunnen bezoeken en zien. Maar nu met dit alles moet je toch wel een beetje afstand houden om de mensen te beschermen en jezelf. Dus hoe doen we dat? En men denkt soms dat omdat je op de zondag misschien geen dienst hebt, dat het allemaal heel makkelijker is geworden. Maar het is juist drukker geworden. Dus meer dan ooit moest ik een balans van mezelf vinden. En weten dat er zijn veel meer calls naar binnen gekomen over hoe men om moet gaan met eind van de tijd. Met ook zelfmoord. Dus al dat soort dingen, mensen die het niet meer zien zitten. En jij moet ook voor jezelf weten wanneer het even voldoende is om terug te gaan naar je center, naar de Heer en terug te komen. Want het neemt heel veel. Counseling, het pastoraal werk neemt heel veel. Dus een balans zoeken voor Danielle. Zodat Danielle natuurlijk weer sterk kan staan voor anderen. Maar als je niet, if you don't take self-care, kan je voor niemand anders goed zorgen, sterk staan. Dus self-care is een van de dingen geworden die ik heel veel apprecieer deze dagen. Waar de pandemie me weer aan heeft herinnerd. Want je kan echt doorgaan. Gewoon doorgaan. Dagen aan elkaar. Maar je kan niet zo sterk zijn voor anderen. Self-care is important. So. Very important. Ja. Hoe ben jij ermee omgegaan? Ik kan me helemaal terugvinden in wat Danielle Danielle zegt.
die balans. Ik had zoveel rollen te vervullen. Ondernemer, ik ben wederhelft van mijn man. Ik ben moeder en ons bedrijf is thuis. Mijn kinderen zijn thuis. Ik moet ze begeleiden thuis met hun schoolwerk. En ik ben nu ook weer de moeder. Dus de hele dag was ik allerlei petten aan het wisselen. En op een gegeven moment kon ik het echt niet meer aan. En daar sta je op een kruispunt. En word je voor een uitdaging geplaatst. En dan denk je, wat doe je? Ik heb een aantal keer gehuild hoor. Echt waar. Ik moest die balans vinden. Maar dan hoor je de Heer je roepen en zegt van, ga naar de basis. Waar is mijn plek in je leven en ben je vergeten dat ik er voor je ben? En dat was mijn houvast. Geweldig. Die balans vinden en ook dat meegeven aan je kinderen. Want ze kijken naar mij. Mijn man leunt op mij. Ik moet hem ondersteunen in het werk. En ik moet ook voor mezelf zorgen. Wat zij zeggen. Ik heb, deze tijd heb ik genomen om me geestelijk als lichamelijk te versterken. Ik heb veel gelezen. Stichtelijke boeken gelezen. Ik ben teruggegaan naar mijn opvoeding. Wat heeft mama toen gedaan? Wat heeft papa toen gedaan? We hebben ook moeilijke tijden doorstaan. En als zij het kunnen, moet ik het ook kunnen. Het is weliswaar anders. Pandemie is heel anders dan de oorlog van toen, de Binnenlandse Oorlog of zo. Maar die kracht die je put ook uit je opvoeding, uit de lessons learned. Daar moet je het voor hebben. Je houvast is echt je geloof in de Heer. En dat was het voor mij geweest. Ik kan me er helemaal in terugvinden. Iemand onderschat, of mensen onderschatten vaak de power die we hebben als gelovigen. Het kennen van Christus. Amen. Hoeveel sterkte, hoeveel kracht we kunnen putten uit het kennen van de Heer. Vooral op dit soort momenten. Dus toen je erover sprak, jij had het erover dat er momenten waren dat je huilde. Nou, ik kan me heugen dat tijdens die eerste lockdownperiode, toen was het total lockdown, kan ik me heugen dat er een moment was dat ik zo depressief was. En ik gewoon tegen de Heer zei, Heer, ik heb een lieve man, ik heb een lieve dochter, maar zo opgesloten zitten binnen is niet mijn ding. Ik denk dat u me nu naar huis mag roepen. Wow, dat is wel zwaar. Maar gelukkig was het maar van korte duur. Ja. Maar dat kan, het kan Ja. mensen echt wel drukken. Hoor. Depressie is iets verschrikkelijks. Echt waar. Maar nou, Gloria, hoe ben jij ermee omgegaan? Welke uitdagingen heb jij gehad in die periode? Ja, uitdagingen. In het begin, ik weet nog, dan hoorde je van dat ding. Hè. Ik weet, we zitten in een familie-appgroep. Ook mijn broer in Nederland zit erin. En hij zegt van, er is een Chinese virus gevonden op begin februari. Hè. En dit lijkt wel een ernstig ding te zijn. Nou, dus ik was van, ach, SARS en dit, ebola, nee, nospang. Ze gaan het wel eens weer in media, hup, nospang. Maar geen haar op dit hoofd had gedacht. Weet je, toen het echt uitbrak, dacht ik, oké, 3 maanden. We zijn zo ver, we sturen mensen naar de maan, we zijn nu bezig met Mars. Ze vinden wel wat, nospang, het komt goed. Maar toen ging het niet goed. En het duurde steeds langer en langer en mijn leven werd helemaal ontwricht. En nu dacht ik, één ding is serieus. Dus wat ik nu ging doen, ik wil graag alles begrijpen. Dus ik ging nu al die sites volgen en geen lauw sites, WHO, CNN, Fox, weet je wel. Maar nu had ik een dagtaak eraan om dit alles, want iedere keer als die arts zei dat, die zei dat. En dan was ik weer, oh ja, dat. En op een gegeven moment merkte ik dat mijn leven erdoor werd beheerst. En dat mijn tijd erin ging en dat ik zo bezorgd werd. En dat het me geen goed deed. En toen moest ik echt afstand nemen daarvan. Ik zeg, ik ga niet te veel nieuws consumeren. Het is niet goed voor mij. En daarnaast werd ik toen ook geconfronteerd met die term, we kennen het allemaal, social distance. En die term, ik heb er zo'n hekel aan gekregen, want ik denk, sociaal moest ik juist die mensen om me heen vinden en beter met hun connecten. En daardoor kreeg ik juist kracht om door te gaan. Meestal was ik niet zo sociaal dat ik echt mensen ging bellen en dit, maar nu door corona
en COVID, dan werd ik veel meer, dacht ik, in plaats dat ik zit tobben, laat me die vriendin bellen, laat me die bellen, of die persoon die ik lang niet heb gezien, connecten. En dat heeft me zo geholpen. Dus ik denk, we moeten geen social distance hebben, meer physical distance. Weet je, dat is belangrijk, physical distance. Maar sociaal moeten we juist dicht bij elkaar zijn. Want we hebben elkaar juist in deze tijd zo heel hard nodig. En nu, na een jaar, dan zien we gewoon, ons leven is gewoon veranderd. Er is een hele nieuwe realiteit ontstaan. En daarom is het goed dat je dan vanaf het begin al dat sociale netwerk hebt geactiveerd. Dat je je sterk voelt daardoor. Ik weet nog, in mijn huis, zat ik onder mijn trap gewoon al mijn werk te doen. Alles, want ik heb geen kantoor of secretaresse, dus ik doe alles gewoon onder de trap. Maar het was gewoon druk voor mij en ik moest alle ballen in de lucht houden. En op een gegeven moment heb ik gewoon ruimte gemaakt voor mezelf om een kantoor te maken in mijn huis. En het was dus echt zo'n gebouw in een gebouw, weet je wel. Dus dan heb je weinig ramen en zo. Ik heb gevochten dat ik toch een raam kreeg. En dat ziet uit op een boom. En zodra ik die boom zie, ja, dan voel ik rust. Iedere mens heeft een andere manier waarop je kan chargen. Klopt. En ik heb in dit jaar echt gevonden waardoor ik charge. En dat is de natuur. Ik ben begonnen met een binnentuintje in mijn huis. Ik had nooit groene vingers, mijn man ook niet. Maar we hebben alle soort bloempjes aangelegd. Samen werken we in de tuin bij zonsondergang. Super romantisch. Ik ben zo blij met mijn tuin. En nu hebben we visjes in de tuin en konijntjes en vogeltjes. Mijn kleinkinderen genieten. Dat had ik vroeger nooit. Maar omdat ik dus was aangewezen nu op mijn huis, toen begon ik daar energie in te stoppen. En ik werd er zo blij van. En het heeft mijn leven dus op een of andere manier, moet ik toch zeggen dat het dus mijn leven wel heeft verrijkt. Het mag eigenlijk, want er zijn zoveel mensen dood gegaan. Ik hoorde vandaag meer dan 500.000 mensen in de VS, in de USA. Het is geen grap. Nee. Ja. Ik heb ook in mijn naaste omgeving meegemaakt dat mensen echt erover spraken. En ja, als je eraan denkt, dan kan het je erg beangstigen. Maar is het echt belangrijk om steeds weer, weet je, voor jezelf te herinneren dat er een God is die alles onder controle heeft. Hij zit niet onder troon en zegt, mijn God, Michael, corona zou wat doen. Nee, als dit ding voortduurt, heeft hij een plan ermee. En hij heeft alles onder controle. Dat geeft kracht en dat geeft hoop. Dat is helemaal zo. Wat me dus echt brengt naar mijn volgende vraag. Die pandemie, die coronapandemie, wordt wereldwijd sowieso als een bedreiging ervaren. En ik geloof dat los van die bedreiging, het ons zeker ook kansen geboden heeft. Zou elk een van jullie ons kort willen vertellen welke kans deze pandemie jullie geboden heeft? Ik mag eerst? Ik denk een van de kansen dat de pandemie ons geboden heeft, zeker voor mezelf als eerst, is to reinvent myself. Om te kijken naar andere talenten die ik ook heb, behalve het spreken op het kansel. Wat voor andere talenten zitten nog in Daniela? En ik ben meer gaan schrijven. Ik zag dat dat ook deel was van hoe ik een beetje self-care kon doen. En ook meer dingen uit mezelf zou kunnen halen. Dus dat heb ik voor mezelf ontdekt. Want dan kon ik even rustig zitten. Vaak genoeg is het lopen, rennen, even rustig zitten en gewoon ook dat wat van binnen is. Neerpennen. Dus dat was één van ze. En het andere was in de familie. Ja. Ik wil, gelet op de tijd, wil ik toch ook even aan Melanie de ruimte geven. Dat zij ook even aan ons vertelt welke kans deze pandemie haar geboden heeft. Bekeken vanuit? Vanuit de verschillende rollen die je vervult als ondernemer of als partner, als moeder. Je geeft het zelf aan. Mijn wederhelft is mijn collega. En ja, wij zijn samen aan het hoofd van het bedrijf en de kansen die de pandemie ons geboden heeft, is dat wij als koppel, zowel business-wise als in het gezin, zich gaan reflecteren wie we willen zijn en wat we willen. We gaan niet stil blijven, we willen vooruitkijken en we zijn, wat je zegt, we zijn ook aan onze talenten gaan werken. Wat eruit is komen voortvloeien is dat wij
juist in de kritieke situatie van de pandemie het bedrijf hebben kunnen uitbreiden. We zijn gegroeid en we zijn met nieuwe producten gekomen, we zijn gaan diversificeren en daaruit hebben we kracht geput. Elkaar versterken als koppel. Ja. Dank je. Gloria, welke kansen heeft dus die pandemie? Eigenlijk heb je het in de vorige vraag al een beetje verteld, voor maar mij dan nog persoonlijk iets dat concreets. Ik in de tuin ben gedoken en daarvan zo geniet. Heb gemerkt dat ik daarvan energie krijg. Maar ook was het gewoon dat ik zag dat die sociale nood zo te groot werd in Suriname. Dat wij wonen op Zandhopolder. Het is een buurt waar mensen dus vaak hosselen, weet je, een beetje werk in de tuin, een beetje werk in de bouw, een beetje schoonmaken hier en daar. En daardoor hebben die vrouwen en die mannen geld zodat ze die avond brood kunnen kopen. En toen viel dat weg. Ja. Vooral door die COVID viel een heleboel banen weg voor mensen en de armoede nam toe. En toen na zoveel jaar kreeg ik ook een mogelijkheid echt om dan een tehuis te openen voor vrouwen en kinderen. En juist in die tijd begon ik met bouwen. Dus ik heb de eerste steen hebben gelegd in februari 2020. En toen begon COVID. Ik dacht, oké, niets aan te doen. Volgend jaar zullen we misschien verder gaan met de bouw. Want we hadden een groot bedrag gehad, maar nog niet genoeg. En ik denk, ja, pandemie, iedereen heeft het moeilijk, ook donateurs, het zal wel niet gaan. Maar juist dit jaar hebben we het tehuis kunnen afmaken in 2020. En het ver over de begroting gaan, alles is betaald. Geen enkele lening genomen, geen enkele bank. En tot nu toe, die 30 extra monden worden gevuld door Gods genade. En dat vind ik zo wonderlijk, zo groot, dat als de nood groter is, dat die hulp vanuit de Heer nog groter en sterker is. Dan de nood, ja, helemaal. Hey, lieve Sisas, ik ben gewoon onder de indruk van dit vraaggesprek. Onder de indruk van de ervaringen die jullie vanuit het hart met ons, met de kijkers, met de luisteraars gedeeld hebben. Ik wil jullie heel hartelijk bedanken. We gaan dus nu even naar een ander onderdeeltje van dit programma. Ligaron me krontapu, afenda kabempu. Ligaron me kilipisma, en den ben mooi futru. Ma di bri broko kom abe wan pori sabembu. Ma prijzen gado Jezus kom, mek di bri bemus fullo. Yunami rutu, arutu fumi ebon. Yunami rutu, apresi speli krakte kon. Yunami rutu, arutu fumi ebon. Te you know them you if I don't. Ligaron me krontapu, afenda kabembu. Ligaron me kilipisma, en den ben mooi futru. Ma di bri broko kom abe wan pori sabembu. Ma prijzen gado Jezus kom, mek di bri bemus fullo. Yunami rutu, arutu fumi ebo. Yunami rutu, apresi fe mi krakte kong. Yunami rutu, arutu fumi ebo. Te you know them you if I don't. Maar Jezus wan fusori, afinifu atori. So opoy ati mek ako, fu prana hebo. Yunami rutu, arutu fumi hebo. Yunami rutu, afresi fe mi krakte kong. Yunami rutu,
I don't, that you know that me really if I don't. En God zeide, het is niet goed dat de mens alleen zij. Ik ga hem een hulp maken die bij hem past. Genesis 2, vers 18. Lieve vrouwen, alla den tranga uma insranang. Ik hoop dat u op deze dag kan beseffen en zien hoe belangrijk u bent in Gods schepping. En ik weet al een beetje wat een paar van ons zouden zeggen. Maar dat is echt waar. Deze tekst ga je nemen om te highlighten hoe belangrijk vrouwen zijn in Gods schepping. Hear me out. Hear me out. Toen God in het begin alles schiep, was er iets dat miste. Eén ding, één deel van de schepping dat miste. God was er ook van overtuigd dat er iets niet goed was met de schepping. En verwoordde het zo in Genesis 2, vers 18. Het is niet goed dat de mens alleen is. Dit is in tegenstelling tot wat God in hoofdstuk 1 zag. In het hoofdstuk ervoor. Elke keer dat God iets schiep, was er een refrein dat zich steeds herhaalde. En God zag dat het goed was. Zelfs 6 keren werd dat herhaald. Maar hier, in hoofdstuk 2, is iets niet goed. Iets mist. De schepping is onvolledig, omdat de vrouw er nog niet bij was. Zonder de vrouw was de schepping incompleet. Dus begrijp, lieve vrouwen, uw familie, onze samenleving, Gods totale schepping is incompleet zonder uw aanwezigheid en uw zinvolle participatie. Gods totale schepping, onze samenleving, uw familie is incompleet zonder uw aanwezigheid en uw zinvolle participatie daarin. Het belang van uw aanwezigheid en participatie in deze wereld stijgt ver boven de eenzaamheid van een man. En eigenlijk heeft het niets daarmee te maken. Want Adam was niet eenzaam. Hij was incomplete. Incomplete om het beeld en gelijkenis van God te vormen. Hij was alleen. En God is niet alleen. Want God refereert steeds naar zichzelf in deze hoofdstukken in een meervoudsvorm. Laat ons mensen maken in ons beeld en onze gelijkenis. Adam was alleen. Een enkel fout. En dus incomplete. Om het meervoudig beeld van God. Het meervoudig gelijkenis van God te vormen. De vrouw is dus niet geschapen om de man te ontdoen van zijn eenzaamheid. We zijn geschapen om samen met de man het beeld en gelijkenis van God te vormen. En zorg te dragen voor Gods totale schepping. Het wordt dus tijd dat we onze kracht en belangrijkheid niet reduceren tot een goede en evenredige samenstelling van heupen, billen en borsten. Als we dit doen, zullen we altijd schaars gekleed gaan en aandacht willen hebben van de verkeerde mensen. Terwijl de belangrijkste persoon nog altijd naar ons kijkt en ons altijd ziet.
Als we onze kracht reduceren tot alleen uiterlijke schoonheid en aantrekkelijk zijn voor een man, zullen we video's maken en liederen zingen over hoe goed we zijn in bed. Onze lichamen vervormen en misvormen tot een beeld en gelijkenis dat niet van God is. Dat aanbeden zou moeten worden door mannen, bijna gelijk een gouden kalf. Als we onze kracht reduceren, die God in ons geplaatst heeft, tot slechts het baren van kinderen, terwijl er in onze wereld armoede, criminaliteit en corruptie heerst, zonder onze levendgevende handen erbij te plaatsen om een verandering te brengen in deze wereld, zal elke generatie in een steeds onrechtvaardigere wereld gebaard worden. Dit is de tijd, lieve vrouwen. De tijd is rijp voor ons als vrouwen om in de volle kracht te staan van de vrouw die God geschapen heeft. Een tranga oma. Want de totale schepping is pas compleet als de vrouw, de tranga oma, daarin aanwezig zijn en een zinvolle participatie geven. Ik hoop dat u vanaf vandaag mag beseffen hoe belangrijk u bent in Gods schepping. En alles zo dat u doet, dit uitdragen. Een gezegende en een wijsvolle dag der vrouw voor u allemaal. Amen. Wauw. Geweldig. Ik ben in de tijd gebleven. Ik ben in de tijd gebleven. Huh? Heel mooi, ik vond Daniela het Mans. echt waar. Zo, ik ging aan je Ik wist dat spoken word niet. Het is Dat wilde ik net net zeggen. Het klonk net spoken word. Het zou wel spoken word, ja. Laat me nu mezelf wissen. Nee, het was heel mooi, heel mooi. Je hebt alles zo mooi Bless it. meegenomen. Nee, echt waar, echt waar. Ja man. Tranga, tranga. Zo. Tranga oma, ah? Wie zijn daar? Nou, tranga oma's, na zo'n sterke bemoediging kan ik niets anders zeggen. Heel eerlijk, minusap voor UNO, maar ik zou door willen gaan met dit programma. Ik ben zo empowered door jullie. Maar we moeten jammer genoeg afsluiten. En het zou toch wel goed zijn dat elk van jullie ter afsluiting van dit programma iets meegeeft aan al die tranga sana oma's die kijken en luisteren naar dit programma. Het mag een tip zijn. Het mag een bemoediging zijn. Misschien een zegenbede. Maar laten we de vrouwen van Suriname met iets praktisch meesturen. Of tenminste iets praktisch aan ze geven aan het eind van dit programma. Op deze voor de vrouw zo bijzondere dag. Gloria, ik geef daar eens aan jou het woord. Dankjewel Lucinda. Man, zo'n prachtig spoken word van Daniela. Ze heeft me zo geïnspireerd. En ik hoop u ook. Maar we hebben ook zo'n Surinaamse odo, hè? Die zegt, oma nap vadong. Dat is zo. Maar als we eerlijk zijn, is dat niet helemaal waar. Sommige vrouwen vallen echt. Voor hun tijd zijn ze er niet meer. En hoe komt dat? Vooral nu in die tijd van COVID, veel thuis zijn, dan weten we dat Suriname hoog staat in de cijfers van femicide, hè, in het Caribisch gebied. En dat is ook iets waar we echt aandacht aan moeten besteden als samenleving. Want oma nap vadong, als er mensen om hen heen zijn die zich bewust zijn van de noodzaak van bescherming van onze vrouwen. Die zich bewust zijn van het feit dat een vrouw kostbaar is. En uniek is. En dat geen enkele vrouw van Suriname verloren mag gaan. Geen enkele moeder, geen enkele zus, geen enkele dochter. Als we deze dingen dan ook in onze omgeving zien of bemerken, dan denken we te snel van, ach no spang, ik wil niet bemoeien en wat gaan ze zeggen. En het is al gebeurd, libasanier. Dat maakt dat die dingen doorgaan en dat wij het accepteren als normaal. Maar als we direct ingrijpen en iets doen, al is het even erop afgaan, praten met die persoon in kwestie, een melding doen bij de politie, ons DNA
Nationale Assemblée heeft het nu mogelijk gemaakt dat je anoniem bepaalde klachten kan indienen. Laten we dat doen. Laten we onze vrouwen beschermen. Want onze vrouwen zijn kostbaar en belangrijk. En daarom wil ik op deze bijzondere dag, 8 maart 2021, wil ik alle vrouwen die kijken, maar ook alle mannen die zich bewust zijn van de noodzaak van bescherming en ontwikkeling en groei en bloei van onze Tranga Oma's feliciteren met de Internationale Dag van de Vrouw. Dankjewel. Melanie, ook jij wil een bemoediging spreken? Ja, zeker. Aan alle vrouwen over de gehele wereld, maar in het bijzonder in Suriname. Gefeliciteerd met deze dag. Het is een bijzonder uitdagende tijd waarin we ons nu bevinden, maar geef niet op. Je bent er met beide benen op de grond. Je bent een parel in Gods oog. Je bent zo bijzonder. Soms weet je niet eens dat je zoveel talenten hebt in je. Laat deze situatie niet weerhouden om het beste uit jezelf te halen. Geef niet op als je hulp nodig hebt. Zoek naar die hulp. Schaam je niet om te vragen naar hulp. Maak je niet kleiner. Maak je juist een sterke vrouw dat je voor jezelf wil opkomen. En je de wereld wil laten zien dat jij die sterke Tranga Oma bent. That's right. Dank. Hartelijk dank. Danielle, Yes. hoe wil jij afsluiten? Met een zegen voor alle vrouwen in Suriname en over de gehele wereld. Laat God u blijven zegenen. Om te groeien in de bewustwording van wie u echt bent. Wie u geschapen bent. Mogen Christus u versterken in al uw werkzaamheden. En de Heilige Geest u omarmen. Om altijd een Tranga Oma te blijven. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Amen. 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 Zo, we zijn aan het eind gekomen van dit programma. We willen u heel hartelijk bedanken dat u heeft willen kijken en heeft willen luisteren. Maar alvorens we helemaal eruit gaan, wil ik toch nog even deze zusters bedanken. Gloria, hartelijk dank voor je aanwezigheid. Melita, ook heel hartelijk bedankt dat je met ons wilde delen, je hart, je leven. Danielle, we voelden ons gesterkt door hetgeen je met ons gedeeld hebt. Ga door met hetgeen je bezig bent. Hartelijk bedankt, Tranga Oma's. Ik wil de sponsoren bedanken voor hun inzet, voor hun bereidwilligheid. En mijn gebed is dat de Heer jullie onderneming mag blijven zegenen. Maar ik wil ook het Surinaams Bijbelgenootschap bedanken, die deze gelegenheid gecreëerd heeft, die dit programma aanbiedt aan de Surinaamse vrouw. Alle medewerkers van het Surinaams Bijbelgenootschap, jullie zijn geweldig. Een team voor jullie. Echt waar. Ik bid dat de Heer jullie zal zegenen. Ik bid dat de Heer jullie zal behoeden. Niet alleen jullie, maar ook jullie gezinnen, jullie familie. Het gaat jullie goed. En ik besluit. En zeg aan jullie, geachte kijkers en luisteraars, een fijne dag van de vrouw. En ik sluit met de slogan van het Surinaams Bijbelgenootschap. Lees, leef en geef de Bijbel. Amen. Lobbysisas die kijken naar dit programma. Er is nog een programma-onderdeel dat wij u willen voorhouden. En dat is de giveaway promo. Wat zal er namelijk gebeuren bij deze giveaway promo? Vanaf vandaag zal het Surinaams Bijbelgenootschap op haar FB-page een post plaatsen. Namelijk, Uma Disi Nawan Tranga Uma. Nou, als u deze post van het Surinaams Bijbelgenootschap gelezen heeft, is het de bedoeling dat u een paar stappen gaat volgen.
En de eerste stap is dat u de page van het Surinaams Bijbelgenootschap gaat liken. Vervolgens gaat u de post Uma die sina wan tranga Uma gaat u sharen. En als u dat gedaan heeft, gaat u dan in de comment een naam plaatsen van een vrouw waarvan u van mening bent dat dit een tranga Uma is. En dat niet alleen, u gaat ons ook vertellen waarom u deze vrouw een tranga Uma vindt. Nou, en als u dat gedaan heeft, is het de bedoeling dat u zoveel mogelijk uw kennissen, uw vrienden, uw familieleden, gemeenteleden vraagt om deze naam, de persoon, te liken of een like te plaatsen bij uw comment met de naam van de vrouw die u hebt voorgedragen. Want de persoon met de meeste likes wint een prijs, ja, van Lavessa, van Lavessa massage praktijk. Dat is dus de eerste prijs. Nou, en de tweede persoon of de tweede prijs, die krijgt dus een, laat me even spieken. Ja, degene die dus de tweede plaats of de tweede plaats komt, die krijgt dus een pedicurebehandeling van Jobets Salon. Lieve sisas, share dat ding. Like het. Draag voor die Uma die u een tranga Uma vindt. En niet vergeten, vertel ook waarom u de persoon een tranga Uma vindt. Dag allemaal. Lees, leef en geef de Bijbel. Het Surinaams Bijbelgenootschap.